De protestacties tegen het beleid van de regering Santokki-Brunswijk zijn vandaag de zesde dag ingegaan. De oproep was om zich bij het André Kamperveenstadion aan de Letitia Vriesdelaan aan te melden, van waaruit er vervolgens werd gelopen naar het Onafhankelijkheidsplein. Journalist Sevlin Paulus was ter plekke en brengt u het volgende verslag. We staan vandaag hier bij het Fort Zeelandia. Mijn naam is Sevlin Paulus en we brengen u vandaag een verslag van de zesde dag van de protestacties tegen het beleid van de regering. We zien dat een aantal honderden mensen zich hier hebben verzameld bij het Fort Zeelandia. We brengen wat indrukken van de situatie. Wij spraken NPS-parlementariër Patricia Etnel, die in het weekend ook besloot haar stem te laten horen. We zijn volksvertegenwoordigers. Artikel 55 van de grondwet is duidelijk. En artikel 55 van de grondwet zegt dat wij als volksvertegenwoordiging de soevereine wil van de natie tot uitdrukking brengen. En overal waar het volk ons roept, zijn wij aanwezig. Ja? We hebben de vorige regering ook duidelijk laten zien. Dat wanneer het niet goed gaat, dan zijn we er. Nu zijn we er ook. Klaar, punt uit. Dus daarom zijn we hier. We willen dat er een oplossing komt en dat het goed gaat met dit land. Dat is wat we nodig hebben. Earl Karwofodi, die het woord voerde namens enkele inheemse dorpen, zegt dat de maat vol is bij de gemeenschap in verschillende inheemse woongebieden. Vanaf de vredesakkoord, Akuru-akkoord, Askrivina's en die vredesakkoord, dat de man behartte de grondrechten vast voor de Indianen. Maar ik ga u eerlijk zeggen, regeren, ik kon regeren, ik weet, die mij horen voor de gek. En men weet waarom. Omdat de toppers van de regering, vrienden van de regering, goud, zijn concessie binnen de inheemse en maar omgebied hebben. En de man ook je hebt naar grond de vraagstuk. Gona piki poika, gona piki zaad, de passie slecht. De man is lukunu, de man is panangu. Zolang want de man tapa passie VIP en reiko en bolo gouden bergen. Puntje bij paaltje, na morgen. A Santansem, de oudu passie broko ala de passie drapen. Niemand fight van ons, de inheemse leiders voor nu. Zolang de man wat takwan sani, de man koop de man om. Tamara, de man moet voor taboe en we zijn aan moe van dit. We zijn echt moe van dit. Mijn dorpen vertegenwoordigd, ja, zat hij vorige week, zaterdag, bij de 12 dorpen vertegenwoordigd, de dorpen kon. Die hebben mij nodig nu allemaal uitvoeren, omdat vorige week moest ik bussen inzetten voor ze. En vandaag heb ik geen zin, ik heb geen geld om bussen meer in te zetten. Ben ik ze hier komen vertegenwoordigen. Voorzitter van de bond bij het Academisch Ziekenhuis Paramaribo, Lloyd Pool, zegt dat het personeel het besluit en de handelingen van de regering afwacht. Ze zijn positief gestemd dat er oplossingen komen voor de problemen en iedereen het werk weer kan hervatten. Dus we wachten. We hebben wel een afspraak met de minister om te kijken als wij vanmiddag een overeenkomst kunnen tekenen. Als de overeenkomst wordt opgemaakt zoals wij hebben afgesproken, dan kunnen we overwegen samen met de mensen om te kijken wat we doen aan de protest. Als die overeenkomsten worden nagekomen, stoppen jullie met de actievoering of ondersteuning? Nog een keer? Als dus die overeenkomsten gesloten zijn en de beloften zijn nagekomen, stoppen jullie met de ondersteuning? Dus kijk, met de ondersteuning stoppen we niet. Want je hoeft niet altijd ter plekke te zijn voor de ondersteuning. Ja toch? Maar als we nog op straat komen, dat gaan de leden bepalen. Kijkers, u ziet het, we zijn aan het eind gekomen van de zesde protestdag. Vandaag hebben een aantal honderden mensen zich verzameld rondom het onafhankelijkheidsplein. Ze hebben vandaag weer hun misnoegen laten horen. En morgen heeft de groep gezegd dat ze dus weer hier zijn. We zijn er morgen ook bij. En dit was Sevlin Paulus voor ATV.